Om voldoende voedsel te kunnen vinden of hun jongen te beschermen, hebben dieren een territorium. Een eigen gebied dat ze verdedigen tegen soortgenoten en vijanden. De grenzen van het territorium zijn onzichtbaar. Dieren laten op verschillende manieren weten dat het hun plek is. Bij katten leggen vaste looppaden aan en markeren dit met geuren. Het liefst heb ik een hele buurt voor mij alleen. Door te blazen en vechten verjaag ik andere katten. Ganzen dreigen en roepen naar alles wat er dicht in de buurt van de kleintjes komt. Als dat niet helpt, vallen ze aan met hun snavel en vleugel als wapen. Een vos heeft een goede neus en gebruikt geur om zijn territorium af te baken. Dit doet hij met urine en uitwerpselen op duidelijk zichtbare en ruikbare plaats. Er zijn ook kleine vechtersbazen. Een halsbandparkiet valt aan als een andere parkiet in zijn territorium komt.